Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio. En samen zijn we gebroeders Wolf. Vandaag ga je kijken naar een nieuwe aflevering. Met niemand minder dan Rovan Simons, a.k.a. Wowie. Corazon. Voor de mensen die nog niet zijn geabonneerd, doe dat nu. Je krijgt daar nu 2 seconden voor. Oké. Veel kijkplezier. Rovan, Ja toch? thanks broer dat je bij ons wil instappen. Thanks man, Ja, welkom. toch? Ja man. Laten we bij jou ook gewoon bij begin beginnen. Zie. Even dat weg. Rovan Simons, Ja toch? a.k.a. Wowie. Ja. Wie is dat? Ja man, ben ik toch? Die Ja, Wowie man. komt zo, wie is Rovan? Ja, Rovan, ja, dat ben ik. Gewoon hier in Nederland opgegroeid. Curaçao geboren. Daar 10 jaar gewoond. Daarna gewoon de resterende jaren hier in Nederland. En, Op je 10e ben je naar Nederland gekomen. Ja, klopt. We gaan tellen vandaag gewoon. Dat is één ding wat wij gemeen ja. hebben. We gaan tellen vandaag. Ja? Ja man, ik ben 10e gewoon naar Nederland gekomen samen met mijn man en mijn zus en mijn broertje. En ja man, gewoon zoals elke anti hier gewoon heet hoor. Voor een betere toekomst. Meer opportunities, meer mogelijkheden. En ja, zodoende man, gewoon school gaan, hard gewerkt. Als ik je daar even onderbreek. Ja, Als je nu terugkijkt op dat punt, Ja. betere toekomst. ja. Heb je ook het gevoel dat je gelukkig moet zijn dat je in Nederland bent gekomen? Of blij moet zijn? Ook al was ik in Curaçao gebleven, zou ik nog steeds gelukkig zijn. Want sowieso, je moet nooit vergeten waar je vandaan komt. En ik bedoel, ik ben en blijf in Curaçao na, Ja. tot mijn dood. Snap Daarom, je? ja. En maakt eens uit waar ik gewoon ga op de wereld. Curaçao zal altijd gewoon een plek in mijn hart hebben. Wat voor leven zou je leiden, denk je? Als je Op daar Cura, zou ja, blijven. Ja, dat weet ik niet man, dat kan ik niet invullen man. Want zeg maar, heel veel mensen die denken zo van, ja, als ik gewoon naar Nederland ga, dan heb ik beter toekomst, bla bla bla. Maar heel vaak heb je wel zo dat mensen hier naartoe komen en dan teleurgesteld raken. En toch weer teruggaan naar Curaçao, weet je. En om daar weer een geluk gewoon op te zoeken. Maar zeg maar vanuit mijn point of view, zeg maar, en vooral alleenstaande moeder, denk ik wel dat het gewoon de beste optie is wat mijn moeder had kunnen doen. Oké, zeg maar. ja. Niet slecht met je? Of Slecht met me, op wat voor manier? dat jullie hier naartoe gingen? Of was het gewoon van, hey, laten we nu al die stap nemen voordat we later in de knel zitten of zo? Nee, het ging niet slecht, maar ik bedoel, als alleenstaande moeder met 4 kinderen is dat zwaar. En vooral op Cura. Ik bedoel, ja, het is gewoon, mijn moeder had gewoon echt gewoon een fulltime job daar. En allerlei banen, snap je? En het is Ja, gewoon hard. ja. En ja, hier in Nederland heb je toch wel gewoon betere mogelijkheden qua onderwijs. En ja, gewoon verschillende dingen, weet je. Ik bedoel, als je kijkt ook naar de meeste antis, zeg maar, die daar studeren. Uiteindelijk komen ze toch naar Nederland om, snap je, om verder te studeren. Ja. Nou ja, mijn moeder zag dat meer in van, nou, als ik gewoon gelijk met mijn kinderen naar Nederland ga, dan kunnen ze gelijk gewoon alles oppakken. Ja, klopt. En, je weet toch, voor een betere toekomst. Ja. En nou ja, daar heb ik gewoon heel veel respect voor, want het vergt heel veel moeite en kracht en energie om 4 kinderen gewoon zo van de ene plek naar duizenden kilometer, Klopt, ja. gewoon van waar je echt vandaan komt, gewoon naartoe te verhuizen, zeg maar. Wat betekent jouw moeder voor je? Alles man, alles. Ik heb gewoon net nog met haar gewoon gebeld, aan de lijn gehad. En ik zei tegen haar dat ik hierna gewoon ook gewoon even naar haar toe ga. Dus gewoon alles, Ja, ja. man, alles, 100%. Schrijf haar in 1 woord. Lief, aardig, sterke vrouw. Nou, er is gewoon geen 1 woord, zeg maar. Het is gewoon, ik kan gewoon Moeders, heel veel, is ja. genoeg, zeg genoeg. Het is gewoon, ja, maar mijn moeder is Mama. gewoon, ja, mijn moeder is gewoon alles. Dat is het woord, alles. Ja. Ja, man, 100%. Oké, man. En hoe zou zij jou beschrijven? Als ik haar nu opbel van vrouw, wie is Rovan? Wat voor persoon is Rovan? Ja, dat kan ik niet voor haar invullen, maar ik weet wel dat mijn moeder wel gewoon trots op mij is. En vooral, zeg maar, de dingen die ik doe, zeg maar. Dus, Ja.
Ik denk dat zij, ja, ik weet eigenlijk niet wat ze zou zeggen, man. Ik denk dat ze ook, net als ik, ook verschillende dingen kan opnoemen, zeg maar, wat mij echt kenmerkt als een persoon, zeg maar. Ik ga misschien een gevoelige vraag stellen, misschien voor de meeste jongens, als man, Antilliaanse mannen. Ja. Je hebt het steeds over je moeder. Ja. Was er ook een vaderfiguur van jou in beeld? Oh ja, zeker, man. Nog steeds. Nog steeds, maar zeg maar, mijn ouders zijn best wel jong, zeg maar. Tenminste, toen ik jong was, waren ze uit elkaar gegaan. En ja, het lag gewoon niet lekker meer. En dat merk je wel, zeg maar, dat het wel impact heeft op je leven. Maar ik ben wel altijd, zeg maar, contact blijven onderhouden met mijn vader. Dus altijd, zeg maar, we mochten altijd van mijn ma, zeg maar, met mijn pa praten, bellen en al die dingen, zeg maar. Ondanks dat hij niet echt daar was, maar, zeg maar, elke keer bij ons, maar we konden altijd gewoon, ik kan nu mijn vader gewoon bellen en gewoon met hem praten. Heb je dan ook het gevoel dat er een stukje mist, zeg maar, een stukje vaderschap in je? Hoe bedoel je, zeg maar, hoe ik zelf zou zijn als vader zijnde? Nee, doordat je, ja, je zegt zelf, hij was er wel, maar ook weer niet. Ja. Vaderfiguren, wat zijn je vaderfiguren? Ja, zeker, kijk, 100% man, want ik bedoel, het liefst heb je wel dat je ouders, zeg maar, van kleins af aan bij je zijn, tot de dood eigenlijk, bij wijze van spreken. Maar helaas, zeg maar, kan jij dat niet als kind, zeg maar, bepalen, zeg maar, snap je? En ja, ik zeg altijd, wat niet bestemd voor elkaar is, ja, dat kan je niet forceren, zeg maar, snap je? En aan de andere kant ben ik wel blij dat ze allebei hun eigen pad hebben gekozen, zeg maar. En gewoon, ja, van het leven nog steeds kunnen genieten. Ja. Ja, man. En sowieso, hoe ouder je wordt, hoe meer je dat ook gewoon gaat begrijpen, zeg maar, als persoon zijnde. Ja. Dat is goed. En dan, wat betekent Curaçao voor jou dan? Ook alles, man, bro. Ik heb echt gewoon heimwee naar Cura, man. Ik wilde eigenlijk in mei ook al gaan. Want door corona ben ik gewoon al 3 jaar niet op Cura geweest. En dat vind ik heftig. Want ja, het liefst ga ik gewoon elk jaar daar naartoe. Het is ook gewoon een soort van rustmoment voor mij. Gewoon thuis, weer naar huis gaan. En ja, gewoon lekker genieten, man, snap je? Wat is het eerste wat je doet als je daar aankomt? Sowieso slaap pakken, want jetlag pakt me altijd. Jetlag pakt me altijd, man. Eerst slapen en familie opzoeken, man. Ja. Wat is het laatste wat je doet voordat je terug vertrekt? Alle familie gewoon opzoeken, gedag zeggen en dan gaan we gelijk naar Hato, man. Familiepersoon? Ja, 100% man. Ja? 100% man, ja, man. Je kan niet aan je familie zitten? Hoe bedoel je? Wat voor? Nee, laten we niet die anti worden. Laat die anti daar niet nog over killen. Niet op een laatste gebied, maar gewoon zo, ik heb ruzie met je familie of iemand heeft ruzie met je familie. Nee man. Hey, ik zeg zo, mijn familie is echt, wij zijn allemaal heel hecht met elkaar, man. Ja, ik wou dat zeggen. Heel hecht met elkaar, man. Dus wij kunnen gewoon zeggen, denk ik, dat we een paar van je familieleden wel kennen. Ja. En dat is inderdaad wat je terugziet. Jullie zijn best wel gehecht aan elkaar, zelf neven. Ja man, 100% man. Allemaal. We zijn heel erg met elkaar. We staan gewoon altijd ready voor elkaar om elkaar te helpen. Waar denk je dat dat vandaan komt? Ik denk dat het ook gewoon komt vanuit gewoon de normen en waarden van wat we hebben meegekregen. Vanuit huis. En ook dat familie gewoon alles is, weet je. Ik bedoel, kijk, niemand is perfect. Maar familie zal altijd daar zijn. Gewoon vanaf het begin tot het einde gewoon. Ja. Snap je? En ja, dat is het enige wat ik kan zeggen, maar dat hebben we gewoon meegekregen van kleins af aan. En ik bedoel, vroeger toen ik ook op Cura woonde, ik was altijd met mijn neven, waar we gaan spelen en zo. En ook gewoon met mijn zus en zo, gewoon, dus we zijn echt heel erg met elkaar, man. We zagen elkaar bijna elke dag gewoon. Snap je? En nu we iets ouder zijn, wel iets minder, want iedereen heeft een verantwoordelijkheid. Klopt, maar zelfs dan, op feesten en zo, we zijn er allemaal sporten we elkaar. Ook bijvoorbeeld met mijn muziek ook. Mijn neven, gewoon zelf mijn nichtjes en neefjes ook, die pushen mijn muziek gewoon. Kunnen het woord voor woord zingen en zo. Zo erg zijn we met elkaar, man. Dus als je even niet lekker in je vel zit, en je kan niet naar je moeder door een of andere reden, maakt niet uit wat voor reden, dan is er altijd een ander familielid waar je naartoe kan. 100% man, ik kan altijd gewoon naar mijn zussen, mijn broertje, mijn neef, gewoon allemaal, man. Het is gewoon, iedereen is gewoon daar om elkaar te supporten en te helpen, man. Ja. Mijn volgende vraag is, waar komt je roepnaam of rapnaam vandaan?
Wowie. Ja, dat is gek man. Ik hoor die vraag heel vaak man. Nou, het is gewoon gek, want... Iselin Kalister, Wowie Carignon? Nee maar, ik zeg elke keer als ik gewoon op Google die type Wowie type, dan zie ik dat nummer gewoon. Ja. Sowieso shout-out naar Iselin Kalister man. Zij is ook gewoon one of the greatest artists daar. Zeker, gewoon zeker. Van de Caribbean man, no Zeker. cap. En nee, het is gewoon heel gek, want mijn neven die noemden mij vroeger altijd Bow Wow, nog steeds. Bow Wow? Ja, Bow Wow, ja, ik weet niet waarom, vraag me niet waarom, maar altijd Bow Wow, Bow Wow. En daarna gingen ze dat... Had je die mooie boy Broer, ik leek vroeger niet eens op Bow Wow, nog steeds niet. Ik leek niet eens op Bow Wow, maar ik weet niet waarom, ik zal hun wel gewoon een keertje gaan vragen. Maar ze noemen mij gewoon nog steeds Bow Wow. En zeg maar, op den duur was dat te lang, gingen ze dat afkorten naar Wowie, zeg maar. En ja, ik dacht van, wat voor artiestennaam zou ik dan willen gebruiken, zeg maar. En om hun te eren, zeg maar, dacht van, weet je wat? Ja. Ik ga gewoon Wowie gebruiken, man. Ja, man. Dus eigenlijk weet je niet eens waar het vandaan komt? Ja, van die Bow Wow. Ja. En ja, ik weet niet waarom, maar alsof het gewoon zo was, zeg maar, voorbestemd was. Ja. Snap je? Want Bow Wow maakt ook gewoon muziek. Klopt. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus toen maakte ik niet eens muziek. Ja. En toen noemden ze me al Bow Wow en daarna afkorten naar Wowie. En nu ben ik Wowie en maak ik ook gewoon muziek. Dat was, dat was misschien een teken van, hé, je moet de muziekwereld in, man. Ja, nu ik gewoon terugdenk, zeg maar, heb ik wel zoiets van, ja, het is best wel gek eigenlijk, zeg maar. Jij zegt altijd, we zaten te praten voordat we dit interview zijn begonnen. Jij zegt, alles heeft zijn reden. Dus... 100%. Alles heeft een reden, alles gewoon met elkaar verbonden, zeg maar. Wat ook apart is, ja, misschien kan je het toevallig noemen, is de reden dat je bent begonnen met muziek. Want ik keek laatst een podcast waar je in zat en je benoemde dat. Waarom je eigenlijk of hoe je met muziek bent begonnen. Ja. Kan je dat misschien uitleggen aan de mensen die kijken? Of misschien die ook, die misschien... De reden waarom ik met muziek ben begonnen is gewoon, ja, ik heb in mijn leven heel veel dingen gedaan, gewoon qua werk dan. Ja. En ja, werken moet je sowieso doen om gewoon money te verdienen en voldoening uit het leven te halen. Ja. Maar bij alles wat ik deed, zeg maar, had ik niet echt het gevoel van, oh ja, dit is echt iets wat ik voor de rest van mijn leven zou willen doen, zeg maar. En één dag, zeg maar, werd ik benaderd door, heel random, ook in de supermarkt. Ja, precies. Door, die stukje vond ik echt... Ja, maar bro, tot de dag van vandaag besef ik gewoon niet eens dat geval, zeg maar. Ik denk van, hé, hoe dan? Ik zat dus gewoon in de Albertijn. Wat toch Jumbo? Nee, in de Albertijn, maar in de Albertijn. Het wordt nog gekker. Ik zat in de Albertijn en ik was met een paar vrienden daar, zeg maar, ging afrekenen. En er stond zo'n grote man achter mij, zeg maar. En ik zag hem al een soort van een beetje raar kijken. Ik dacht van, waarom kijk deze man naar mij, je weet toch? Maar ik dacht van, weet je wat, ik ga gewoon door, klaar. Dus eindstand, we gingen uit de Albertijn. Maar ik kon iets niet halen, zeg maar, bij de Albertijn. Dus ik dacht van, ik ga gewoon naar de Lidl. Dat was iets van 15 minuten lopen daar vandaan, zeg maar. Ja. Dus ik ging daar naartoe, kwam ik daar, was de Lidl gewoon letterlijk gewoon dicht, gewoon voor mijn neus gegaan. Gewoon. Ik dacht van, Dus ik stond daar buiten te chillen met vrienden zo. Opeens, wie komt naar buiten? Diezelfde man die in de Albertijn was. Letterlijk, diezelfde man die in de Albertijn was, kwam uit die Lidl gewoon naar buiten lopen. Ja. En hij zegt tegen mij, hé, jij daar? Ik zeg, no, wat gaat hier gebeuren? Dus ik was al ready aan het preparen van, als deze man zou swingen of zo, ik zou terugzwingen. Maar gewoon die man zegt van, jij daar, kan je zingen? Ik dacht van, hè? Gewoon echt die mindfuck zeggen van, hoezo zeggen van, jij daar? Ja, heel agressief. Jij daar, kan je zingen? Ik dacht van, dat was echt mindfuck, man. En ik zeg, hoe weet je dat? Want niemand destijds, zeg maar, niemand wist dat ik, zeg maar, kon zingen. Ja. Ik vertelde niet iedereen dat ik dat kon doen. Ja. Dus ik zeg, ja, hoezo? Ik zeg, ja, je hebt echt een goede stem zo. Wanneer je praat, je stem is zwaar. Je hebt echt zo'n stem als Barry White. Zo. Ik dacht van, wat? Ik was nog steeds gewoon in shock, je weet toch? Hij zei, geef me je nummer, we moeten naar de studio gaan. Ik zeg, bro, dit is mijn mobiel niet, man. Was wel mijn mobiel, maar ik ga niet zomaar op vreemd door mijn nummer geven, je weet toch? Hij zegt, weet je wat? Heb je Facebook? Ik zeg, ja, man, ik heb maar ik heb gewoon een Facebookpagina, dus volg me gewoon, hé toch? En dan zien we wel verder. Hij zegt, het is cool, ik ga je contacteren. Dus een paar dagen later had hij een bericht gestuurd. Zei hij, yo, kan je rond die tijd daar, hier en daar komen? Ik zeg, ja toch, ik kan gewoon komen. Ik had tegen mijn vrienden gezegd destijds. En toen dacht ik gewoon, weet je wat, we gaan gewoon. Dus ik was gewoon gegaan. Eindstand was er ook een andere guy erbij, een producer, Jonathan Ramos. Hij maakt ook zieke producties. En hij zegt dus tegen mij, die andere man, Serrat, zo heet hij, die grote man, Albanese. Hij zegt tegen mij zo van, zing eens even wat voor zo.
Ik dacht van, ja, wat wil je dat ik ga zingen? Je weet toch? Ik heb nooit nummers geschreven zo, maar ik kan wel gewoon een nummer voor je zingen. Ja. En toen had ik een nummer gewoon gezongen, ik weet niet meer welke. En ze keken echt allebei elkaar aan van, wow, deze man kan echt ziek zingen, je weet toch? Welke nummer ging je zingen? Ik weet niet eens meer, man. Bro, ik zie gewoon die flarden, bro, echt. Ik wil niet zeggen zingen. Nee, ik zweer, bro, ik praat echt over 6 jaar terug, gewoon. 2016, ik weet het echt niet meer, man. Ik had gewoon even snel gewoon een nummer gedaan, gewoon echt kort, gewoon 30 seconden zo. En toen keek ik ze op van, wow, oké, we gaan nu naar de studio. Dus toen gingen we naar de studio, hadden ze een nummer geschreven en ze wilden dat ik die ging zingen. Us Against the World, zoiets. Ja, man. Engelstalig nummer ook. Toen ging ik dat doen. En uiteindelijk dacht ik van, ja, man, dit is wel echt emotion, man. Ik wil gewoon met muziek verder, man. En vanaf toen begon het. Oké, ja. Vanaf 2016. Vanaf 2016. En dan moet je ook gewoon in je hoofd houden, zeg maar, dat ik schreef mijn eigen nummers niet, ik kon niet rappen, alles niet. Het enige wat ik kon was gewoon zingen. Maar ik had gewoon niks online staan, helemaal niks, zeg maar. En door hun, zeg maar, dacht ik van, weet je wat, dit vind ik echt low. Ik ga nu gewoon zelf gewoon mijn eigen dingen doen, man. En gaandeweg heb ik zo producers leren kennen. Heb ik mezelf gewoon geleerd om te schrijven en ook om te rappen. Weet je, al die dingen. Alles wat ik lauw vond, zeg maar, dat deed ik, zeg maar. Ja. Heel veel uren erin gestoken. Op de dag van vandaag ben ik gewoon nog steeds bezig, man. Voordat we verder dieper gaan in het leven van Wowie. Ja. Wat waren Rovan zelf, de struggles van Rovan? Qua je opvoeding, man? Qua mijn opvoeding en wat voor... Hoe je moeder jullie heeft opgevoed, met wat voor lessen heb je meegekregen van je moeder? Heel veel lessen. Mijn moeder is altijd heel open en eerlijk geweest tegenover onszelf. Ze gaf ons vrijheid, maar ook, ze was ook gewoon streng. Want ik bedoel, het is al moeilijk genoeg om 4 kinderen, zeg maar, je toch op te voeden, toch? En vooral als je ook fulltime job had. En gewoon letterlijk gewoon ons behoeden van de gevaren van de wereld, je weet toch? Want je zegt, sorry man, je zegt fulltime job, maar jobs. Jobs, ja, 100% man. Mijn moeder werkte echt gewoon hard, man. Gewoon alle money wat ze kon pakken, zeg maar, qua baan, deed ze dat voor haar kinderen, man. Wat deed dat voor jou, man? Als ik goed begrepen, was het 4 banen, maar... Nee, gewoon echt meer dan 2. Gewoon, en dan, zeg maar, fulltime en dan daarnaast ook gewoon allemaal jobs gewoon doen om extra money gewoon te krijgen, zeg maar. Wat deed dat met jou? Mij geïnspireerd. Ja, het is natuurlijk hard, want je ziet je moeder gewoon keihard werken voor haar 4 kinderen. Maar het heeft mij ook gewoon geïnspireerd. En ik denk niet alleen mijzelf, maar ook gewoon mijn zus en mijn broertje. Want als je bijvoorbeeld nu kijkt naar wat we allemaal doen, bijvoorbeeld mijn broertje die is leraar. Maar daarnaast, in de weekenden en in zijn vakanties, is hij videoclips aan het schieten. Oké. Onder de naam Asari Productions. Dus ja, als ik dat al zie, dan denk ik van, ja, mijn moeder heeft zeker een hele grote invloed op ons allemaal gehad. En ook gewoon die motivatie, zeg maar, wat zij heeft, dat is gewoon op ons ook gewoon overgeslagen, zeg maar. Ja. Dat we ook denken van, ja toch, mijn moeder is gewoon soldaat, is gewoon strijderin. Ik weet toch, wij willen ook gewoon zo zijn. Gewoon pushen, het maximaal uit het leven halen. En wat je ook doet. Hoe heb jij zelf gestreden dan? Om te komen waar je nu staat misschien? Bro, ik zeg je eerlijk, ik heb echt het geluk gehad dat ik, zeg maar, mensen heb leren kennen die mij gewoon gunnen, die ook gewoon mijn visie, zeg maar, begrepen en ook mij helpen, zeg maar, om te komen waar ik wil zijn, zeg maar. En kijk, ik heb geen label, ik ben gewoon nog steeds independent, ik heb geen manager, ik release gewoon mijn tunes zelf, je weet toch? Maar wel allemaal dankzij al die creatives, zeg maar, die mij helpen. Bijvoorbeeld of het nou met een fotoshoot is, of mij nou linken met bepaalde mensen, of gewoon met mij samen naar een gig rijden, of gewoon draaien voor mij, mijn sets draaien. Weet je, dus al die dingen, man. Dus daar heb ik wel echt gewoon geluk mee, man. Zijn er bepaalde dingen die je hebt moeten opgeven of veranderen om dit te kunnen doen? Ja, man. Ik bedoel, heel veel mensen opgegeven die het niet echt meenden met mij. Ja. Bijvoorbeeld, ik heb ook gewoon gehad in het verleden dat mensen mij werkcontracten wilden aanbieden. Okay. Gelukkig ben ik niet ben ik best wel slimme guy, zeg maar, die dingen gewoon kan inlezen en ook gewoon mensen kan inschakelen die dat voor mij gewoon kunnen, in menswoorden kan vertalen, zeg maar. En gewoon toch heel veel tegenslagen gehad, maar ik heb het nooit opgegeven, man. Want kijk, ik zeg altijd, als je gewoon heel veel liefde hebt voor iets, heel veel passie, zeg maar, dan ga je dat niet 1, 2, 3 opgeven. Ik heb wel een moment gehad dat ik dacht van, weet je wat, ik ga stoppen met muziek, man. Maar zelf dan had ik altijd zoiets van,
No man, ik moet niet stoppen man. Alsof gewoon, ik was bestemd om dit te doen zeg maar. Ja. Letterlijk. En dat gevoel heb ik nog steeds. Voel je meer Curaçaoenaar of een Nederlander? Sowieso Curaçaoenaar, ik ben daar geboren. Ik ben daar geboren en zeg maar, kijk, het klinkt misschien raar wat ik ga zeggen, maar ondanks dat ik hier gewoon meer dan de helft van mijn leven zeg maar hier woon, je zou je toch niet helemaal gewoon Nederlands voelen. Ik kan dat niet zeg maar. Ja. Ik bedoel, ik ben daar geboren, mijn familie woont ook, een groot gedeelte van mijn familie woont ook daar. En ondanks dat ik hier woon zeg maar, voel ik me toch gewoon sterk verbonden met Cura zeg maar. En begrijp me niet verkeerd, want Nederland heeft ook heel veel dingen voor me betekend, nog steeds tot de dag van vandaag. En ik zie mezelf ook hier wonen, daarom woon ik ook hier. Maar Cura zou wel altijd gewoon een specialere plek in mijn hart hebben. In je doen en laten? Dus gewoon zeg maar hoe ik, ja sowieso in mijn doen en laten. Kijk, heel veel mensen zeggen tegen mij zo van, ja, bij Surinaams of zo. Dan denk ik van, no, ik ben gewoon anti kill. Want kijk, als je me hoort praten, denk ik van, oh ja, is hij anti? Nee toch, ik praat niet met accent of zo, maar ik bedoel, hoeveel Antillianen zijn die gewoon, net als wij, ook gewoon zonder accent praten? Kapot veel. Snap je wat ik bedoel? Dus mensen moeten stoppen met stereotyperen van, oh ja, jij bent anti omdat. Snap je? Wat zijn je 3 meeste Curaçaose eigenschappen? Sowieso koken, ik kan ziekelijk koken. Ja? Ja man. Koken is sowieso belangrijk. Wat dan? Noem de gerecht die je kan. Antilliaanse gerecht dan ook hè? Gewoon sowieso galinha de smoor. Gewoon al die dingen gewoon, kan ik gewoon maken bro. Mijn moeder heeft ons allemaal gewoon... Kan je een boontje flippen? Nee, boontje niet man, nee? dat laat ik wel echt aan mijn moeder over man. Boontje laat ik wel echt aan mijn moeder man. Mijn moeder heeft die magic, je weet toch? Zij kan echt die magic gewoon. Zij heeft ook gewoon letterlijk geleerd om van ouderen op comfort en zo te koken en zo. Weet je wat het is, comfort? Comfort, gewoon comfort, riba comfort, kushina riba comfort. Zeg maar vroeger, in de slaventijd zeg maar, hadden ze geen... geen stoof en zo toch? Ja. Gingen ze gewoon zelf een zelfgemaakte stoof bouwen. En met kool en zo daaronder gingen ze daarop koken. Ja. Dat heeft mijn moeder dus gewoon ook gewoon nee joh. Ja man. Comfort. Kijk, zie je, ik ben meer aan dan jullie. Ja. Blijkbaar man. Ja, dat is ook een van die eigenschappen. Ja man, dat. En sowieso wanneer ik ook gewoon, toch. Ik maak ook gewoon muziek, ook in het pap en mens. En ja, dan voel ik me echt gewoon die anti inderdaad. Maar ja man, ja man. Noem een Nederlandse eigenschap die je zou zeggen, hé, dat is echt Nederlands. Ik denk wel zeg maar dat op tijd komen niet, toch? Ik was op tijd vandaag. Nee, daar heb ik niet op. Nee, maar 9 van de 10 keer, kijk, vroeger, ik was wel die guy die gewoon echt zoiets had van, ja, het komt wel. Maar ik merk wel, zeg maar, met muziek sowieso, hé bro, ik ben daar man, ik zeg je eerlijk. Alles wat, je kan mezelf gewoon 2 uur s'nachts gewoon bellen en zeggen van, yo, kom naar de studio zo en dan ben ik daar gewoon, toch. Dus wat ik vind dat wat echt Nederlands is, dat die ondernemingschap, zeg maar. Nederlanders die houden echt van ondernemen en gewoon echt, overal waar ze gewoon die money kunnen pakken, dan gaan ze pakken. En het maakt niet uit hoe, maar ze gaan het wel gewoon, ze gaan wel ervoor. Snap je wat ik bedoel? En dat heb ik wel. Antis hebben dat ook. Antis hebben dat ook. Maar je merkt toch, zeg maar, en ik praat niet voor iedereen, want ik wil dat ook niet doen. Ja. Maar de meesten, zeg maar, die zijn wel van, ja, ik wil dit, ik wil dat, maar ze zijn toch bang om die stap te maken, zeg maar, omdat ze dan denken van, ja, maar misschien denken ze van, misschien vertrouwen ze mij niet. Of omdat ze denken van, ja, ik ben anti en die Antillianen die kunnen niks. Dus, snap je, dus, ze zijn toch angstig, zeg maar, om die stappen dan te gaan zetten, zeg maar. En ja, ik niet, maar ik ben niet angstig, man. Ik zeg het je eerlijk. Ik heb echt zoiets van, ik ben niet van iets hier naar Nederland toegekomen met mijn ma en mijn familieleden, toch? Je moet het best eruit halen, man. Ja. Dat je niet angstig bent, dat is één ding wat wel klopt, want ja, Albertijn, ontslag. Bro, ja man, ja dat is gek. Ik zat net met hem te praten, zeg maar. En zeg maar in 2013 was het. Ja, 2013 was het volgens mij, of nee, eerder zelfs. Mijn oma die was ja, best wel ziek in die periode. En ik werkte bij de Albertijn. Normaal gesproken moet je altijd in januari, zeg maar, vrij vragen, zeg maar, voor welke dagen je op vakantie wil gaan. Ja. En ja, dat jaar wilde ik gewoon niet eens op vakantie, want ik wilde gewoon werken. Ik zat nog op middelbare school. En ik dacht van ja, ik ga gewoon werken in de vakantie, toch? En ja, mijn oma was ziek, dus in de zomer moesten we eigenlijk gewoon plots naar Cura. En ja,
een of andere man, ik ga geen naam noemen, die wilde gewoon, die zei gewoon tegen mij dat ik gewoon niet kon gaan. Noem zijn naam, vriend. Ja, nee, het is echt lang geleden, laat die man. Daarna ga je gewoon niet achter die man aan en zo. Laten we positief blijven. Stoppen verder met het interview. Ja. Laten we positief blijven. Nee, maar Amang zei gewoon tegen mij van, nee, je kan niet gaan. En bro, ik dacht je eerlijk, die echte anti-mij kwam echt naar boven, man. Ik zeg, wat? Ik neem nu ontslag, man. Ja. Amang zegt, weet je zeker? Ik zeg, there is. Zonder berouw. Ja, man, zonder berouw, man. Nee, maar ik speel geen... Bro, bij mijn familie speel ik echt geen spelletjes, man. Sowieso, je toch. En gelukkig ben ik ook gegaan, want daarna is mijn oma ook gewoon overleden, weet je. En dat waren gewoon die laatste momenten dat ik ook gewoon met haar kon spenderen. En dat ga ik nooit meer van mijn leven vergeten. Snap je? Dus ja, ik zei gewoon nee, man, pa. Ja. Soms moet je gewoon nee tegen mensen zeggen, man. Ja, Andres, ja tegen jezelf soms zeggen ze. Ja, bro, want kijk, weet je wat het is? Kijk, je kan niet iedereen pleasen. En je moet ook gewoon beseffen van, je leeft maar één keer, weet je. Je moet alles uit het leven halen. En het zijn 9 van de 10 keer zijn het gewoon bepaalde mensen in je leven die jou gewoon beperken in je doen en laten. Snap je? En ja, dat was een goede voorbeeld. Stel je voor ik had gezegd van, ja oké, ik ga wel gewoon werken voor jullie. Had ik nooit die momenten kunnen catchen met mijn oma, Ja. snap je? En dat is toch wel gewoon belangrijk voor mij. Nee, man. Daar zeg je iets ook heel mooi. Mensen die jou beperken in bepaalde dingen die je wilt doen. Ja. Als we teruggaan naar je muziekcarrière, carrière. Ja. Hoe ga je daarmee om met de beperkingen? Mensen die nee tegen jou zeggen, niet mee samen willen werken. Ja. Hoe ga je daarmee om? Bro, ik zeg het je eerlijk, zulke mensen laat ik los, man. Ja? Echt waar, ja, man. Ik heb heel vaak in het verleden gehad dat, je weet toch, kijk, ik begrijp nu, zeg maar, de leeftijd die ik nu heb, zeg maar, ik begrijp nu dat niet iedereen dezelfde drive heeft als jij, zeg maar. Ja. Sommige mensen hebben bepaalde prioriteiten en die zetten ze op eerste plek, zeg maar. Ja. En dat snap ik, want het is jouw leven. Jij moet zelf bepalen wat je doet in je leven. Maar waar ik wel een hekel aan heb, is als je bijvoorbeeld een commitment met iemand wil aangaan, in de zin van, oké, we gaan samenwerken. Ja. En uiteindelijk, zeg maar, je belooft allerlei dingen. Je zegt, ja, dit gaan we doen, dat gaan we doen. En je hypt iemand op. En uiteindelijk, wanneer je moet presteren of wanneer je iets moet doen, dan is van, oh nee, ik moet dit doen. Oh nee, ik moet dat doen, ik moet dat doen. Nee bro, get your shit together, first. Je weet toch, doe eerst je dingen. En daarna, als je tijd over hebt, ga je dan met iemand samenwerken. Want je voldoet gewoon iemand anders de tijd. Klopt. En daar hou ik dus gewoon niet van. Heb je al meegemaakt dat iemand in de vroegere stadium tegen je zei nee en nu wel weer? Waarom denk je, zeg maar, dat ik vroeger gewoon van die momenten had dat ik dacht van ik stop met muziek? Kom letterlijk door dat. Ja? Ja. Mensen wachten, zeg maar, tot je een beetje daar bent op hun niveau of iets hoger. Ja, maar kijk, weet je wat het is? Niet eens dat, zeg maar. Voor mij boeit dat niet. Maar ik heb wel zoiets van de mensen waarmee ik samenwerk, daar sta ik gewoon 100% achter. Zie je wat ik bedoel? Ja. Ik ga niet zomaar meer met mensen gewoon samenwerken. En daarvoor deed ik het ook niet. Als ik je hard vind, dan vind ik je hard. Dan wil ik met je samenwerken. Ja. Maar nu ben ik wel voorzichtiger met het benaderen van bepaalde mensen waarmee ik samenwerk. Want iedereen kan zeggen van ja, ik ben dit, ik ben dat. Maar kan je ook presteren? Kan je ook blijven pushen? Ja. Kan je ook gewoon, zeg maar, tot het eindresultaat gewoon daar zijn? Zie je de visie, zeg maar, daarvan? Snap je? Dus dan ga je toch gewoon als persoon anders naar dingen kijken, zeg maar. En vooral als je heel veel ervaring hebt. Met wie zou je nu nog willen samenwerken? Als artiest bedoel je? Ja, als artiest zijn nog. Van Cura of Nederland? Allebei. Of internationaal? Allebei. Maakt niet uit. Ja, doe maar internationaal. Gewoon, Zo, ik zeg stil, ik denk echt aan als je 2 namen moest opnoemen van, met die 2 zou ik willen werken, ja. wie zou dat zijn? Sowieso internationale vlog, dan ga ik, ja, Rosalia vind ik echt hard. Spaanse chickie, maar zij werkt gewoon met J Balvin, Bad Bunny, allemaal. Sowieso een Burna Boy. Ik denk dat onze stemkleuren, zeg maar, de combinatie van onze stemmen gewoon keihard zou zijn. En ja man, Burna Boy sowieso, man. En ik denk ook een Bad Bunny of zo, omdat alles wat deze man doet is gewoon revolutionair, zeg maar. Alles, hij brengt gewoon nieuwe dingen gewoon in de scene en mensen, ja, die fokken echt daarmee, man. Ja. Wat is jouw genre? Ja, dat hoor ik heel vaak, man. Ik zeg meestal gewoon urban. Waarom? Omdat, kijk, ik hou er niet van om aan één bepaalde genre te blijven plakken, zeg maar. Urban pop? Wat zeg je? Urban pop of echt? Nee, gewoon een combinatie van. Dus gewoon urban. Dus pop, hip-hop, vreugde van trap,
Maar het hangt ook gewoon van mijn stemming af. Afro. De laatste tijd maak ik best wel veel afro dingen en sowieso die Caribbean saus moet daar ook gewoon zijn. Ik vind het heel belangrijk om een stukje van mijn heritage zeg maar ook gewoon in mijn tunes te verwerken. Ik vind dat een goede vraag stellen, want ik zit nu te denken. Ja. Ik kan jou niet plaatsen denk ik in één hok of... Nee. En dat wil ik ook niet. Ik ben altijd een veelzijdig persoon geweest zeg maar. En zeg maar, als je bijvoorbeeld, kijk, ook al zeg ik het zelf, als je verschillende talenten hebt en je herkent jezelf in verschillende dingen, waarom zou je jezelf beperken, zeg maar, tot één ding als je meerdere dingen kan? Ja. Snap je? Ik bedoel, tot 6 jaar terug, ik kon niet rappen. Dacht je? Snap je? Ja. En ik heb mezelf toch gepusht om het te kunnen doen. En nu doe ik het ook gewoon. Ja. Kijk, mijn main ding blijft wel zang. Maar ik kan ook gewoon spitten als ik wil. Gewoon bars gewoon gooien. Gewoon, ik schrijf wel. Ja, dat vind ik belangrijk. Want je weet toch, je tekst moet gewoon wel ergens opslaan. Klopt. Maar ik heb mezelf nooit beperkt van, oh ja, ik ben een zanger dus ik ga nooit van mijn leven rappen. Ja. Nee, als ik het wil doen en ik vind het tof, dan ga ik het gewoon doen. Dus tot zekere mate zeg maar mezelf niet beperken in één bepaald ding. Want sowieso die Wowie sound is herkenbaar. En ja, dat is gewoon het belangrijkste. Dat je gewoon het publiek mee kan krijgen. Maakt het uit of het nou een, weet ik veel, een Moombaton tune is. Of gewoon een Afro tune. Ja. Of een, weet ik veel, een ballad of zo. Mensen moeten jouw stem gewoon herkennen gewoon in jouw tunes. Wat is jouw favoriete op dit moment? Van genre bedoel je? Nee, van alle tracks van jou die nu online staat. Ja. Wat is jouw favoriete? Corazon sowieso. Kijk, ze zijn allemaal mijn favorieten. Maar Corazon staat wel toch wel bovenop. Want zeg maar, dat is een track die toch dicht bij mijn hart staat. Corazon. Ja. En hij heeft ook gewoon, je weet toch, Antilliaanse invloeden zeg maar. Gewoon Papiamento zit erin verwerkt. Ja. En dat is een tune die ik eigenlijk niet eens wist of ik die zou uitbrengen. Maar omdat zeg maar, ik werd gevraagd door Phonics om artiest van de maand te worden. En ik dacht van, dat is dope. Maar ik had een andere track in gedachten, maar die track was nog niet af, naar mijn gevoel. En ik dacht van, Corazon is wel gewoon ready, je weet toch? En waarom gaan we deze dan niet pushen? En dat heb ik gewoon gedaan, man. En bro, nu 1,5 jaar later bijna, deze staat gewoon op 700.000 streams. Mensen in het buitenland pompen die dingen, ik krijg gewoon berichten uit mensen uit Colombia die erop dansen. Mensen uit Rusland sturen mij bericht. Duitsers, gewoon heel gek. Zelf gewoon bekende artiesten zeg maar sturen mij bericht, oh dit is hard man. Daar noem je ook iets eigenlijk, Phonics. Want je hebt ook meegedaan met de Phonics Talent. Ja, klopt. Je werd tweede als ik het goed heb. Nee, ik had de finale behaald. Oh ja. Hoe ben je daarin beland zeg maar? Nou dat is gewoon gek, want ik had me aangemeld ervoor. Ik had zeg maar al eerder aangemeld, maar ze hadden mij niet gekozen. En de tweede keer hadden ze me wel gekozen. Oké. Ja, want zeg maar, ze vonden dat ik beter paste bij die Summer Edition. Ja. Omdat zeg maar, de nummers die ik in die periode zeg maar, uitbracht waren meer dansbare pokoes, meer zomer zeg maar. En ik dacht van nou, dit is gewoon een goede mogelijkheid om meer bereik te kunnen genereren zeg maar. Ja. Dus mijn doel was eigenlijk om tot de finale te komen en mensen te laten zien van ik kom eraan. Toch, Woe is gewoon onderweg. En het is gewoon aardig gelukt man. Want vlak daarna, toen ik zeg maar, toen dat voorbij was, ging ik meedoen met popronde. Ging ik ook gewoon door steden in Nederland zeg maar toeren. Ja. En toen hadden ze mij ook gewoon in de schijnwerper gezet. Dus sowieso shout-out naar Phonics daarvoor man. 100. Ja. Maar daarvoor heb je ook een andere prijzen gewonnen. Klopt. Ik had eind 2019, vlak voor corona, had ik de grote prijs van Rotterdam gewonnen. Had ik gewoon de hip-hop categorie, had ik die prijs gewoon binnengesloten. En ik kwam echt uit onverwachte hoek zeg maar, want heel veel mensen kenden mij niet. En ik had aangemeld en ik had gewoon gewonnen. Dus heel veel mensen dachten van, wie is deze guy? Snap je? Ja. En ik dacht van, kijk eens, ik kan toch wel een paar mensen gewoon toch wakker schudden zeg maar. Dus ik wil gewoon doorgaan. En uiteindelijk hadden ze mij genomineerd voor het belofte van Rotterdam. En toen had ik dat ook gewonnen. Dus ik heb gewoon een Rotterdam Music Award heb ik gewoon thuis liggen. Zijn dat ook de dingen die jou iets meer zekerheid hebben gegeven van dat je het kan? Kijk, het kunnen, dat wist ik sowieso al. Maar het is wel een stukje erkenning zeg maar. En dat vind ik wel belangrijk, want dat geeft je toch die extra motivatie om te blijven pushen zeg maar. Ja. Ik ken heel veel artiesten bijvoorbeeld die nog niet dat hebben. En toch zoiets hebben van, toch, misschien moet ik dit, misschien, dat is toch een beetje onzekerheid zeg maar. Ja.
Maar aan de andere kant, je moet ten alle tijde gewoon in jezelf blijven geloven, want dat is gewoon het belangrijkste. Als je niet in jezelf gelooft, dan komt het ook niet over bij andere mensen. Klopt, ja. En kan je wel heel veel prijzen winnen en dergelijke, uiteindelijk gaat het erom wat je doet, want daardoor ga je die prijzen winnen. Klopt. Snap je? Belofte van Rotterdam, ga je dat nakomen? Ja, ik bedoel, zeg maar toen ik dat was geworden, toen was corona gekomen. Dus ik had heel veel gigs, alles was gewoon weggevallen. Ja. Dus eigenlijk was ik best wel in een moeilijke periode, zeg maar, van mijn leven, omdat ik zoiets had van, kijk, ik heb hard gewerkt ervoor, maar alles valt gewoon zo, gewoon weg. Gewoon letterlijk. Door corona, gewoon 2 jaar lang. En ik dacht van, oké, wat ga ik nu doen? Ga ik nu, zeg maar, zitten jammeren en mezelf in zo'n positie zetten van, ja, dit had ik kunnen bereiken, of ga ik gewoon door en ga ik zoiets hebben van, ik ga toch gewoon pushen. En ja, in corona, hoeveel van die grote artiesten hier op Nederlands bodem hebben gewoon tunes en zo gereleased? Bijna allemaal niet. Weinig. Waarom? Ze zitten bij labels. Als je heel veel geld gaat investeren in je pokoes, je moet het ook gewoon ergens gewoon, dat gaat weer terug van halen. Ja. Dat doen ze meestal via gigs en dergelijke. Waren die er? Nee. Dus wat dacht ik? Wacht eens even, als zij niet gaan releasen, ik ga wel pompen. Ja. Ja. Je weet toch, ik ben daar nog niet waar ik wil zijn, maar ik wil wel gewoon even, je weet toch, die spotje claimen. Nou bro, geloof me, in de corona heb ik echt gewoon resultaten geboekt, man. Ik wou net vragen, hoe was die periode eigenlijk voor jou? Aan het begin heel heftig. Ik was zelf gewoon een soort van, echt gewoon, ja, in de periode heel erg down. Depressie kan ik het niet zeggen, maar wel gewoon heel down, teleurgesteld. En niet alleen zeg maar door corona, maar ook in mezelf, want ik had zoiets van, ja, ik heb gewoon hard gewerkt voor dit, maar wat ga ik nu hieraan doen, weet je? Ja. Ik had ook, mijn baan had ik destijds ook gewoon kwijtgeraakt. Ik werkte in de horeca. Oké, ja. En bro, ik voelde me echt gewoon een nietsnut, man. Maar ja, achteraf denk ik toch wel van, we zijn allemaal mensen, we hebben allemaal emoties. Ja. Weet je, je kan niet altijd denken van, er blijft altijd goede dingen op je pad komen. Dat bestaat gewoon niet in het leven. En ik heb gewoon, ja, van dat geleerd van, oké, wat ga ik nu doen? Ik heb gewoon even die dip gehad, maar nu moet ik even gewoon alles weer gaan heroppakken, man. Dat heb ik gewoon gedaan. En wat heeft die switch in jou gebracht, zeg maar, om het terug op te pakken? Kijk, ik ben sowieso altijd iemand, ik hou niet van om heel lang gewoon, zeg maar, stil te zitten, ja, of verdrietige emoties te hebben, want kijk, zeg maar, je lijdt als persoon daaronder. Ja. Snap je? En ik ben wel gewoon een heel positief ingesteld persoon, dus als ik de hele tijd alleen maar negativiteit heb, dan ga ik zoiets hebben, hey, het moet gewoon een keer afgelopen zijn. Net als wanneer iemand huilt, je blijft niet de hele tijd huilen. Klopt. Op den duur stopt dat gewoon, omdat je zoiets hebt van, het is gewoon genoeg geweest, ik wil gewoon niet doorpakken. Ja, ja, ja. Nou, zo moet je het ook gewoon zien bij mij. En ik had zoiets van, no man, ik wil deze tip niet meer hebben. Ik wil gewoon pushen. En dat heb ik gewoon gedaan. En gelukkig heb ik ook gewoon mensen om me heen, mijn familie die mij ook gewoon daarin steunen. En die gewoon zeggen van, yo, hé toch, dit is niet het einde van de wereld, het is even fucked up, maar je kan er naartoe werken om gewoon weer, je toch, jezelf op te pakken. Is je moeder trots op je? Ja man, hé, mijn moeder, mijn moeder is echt trots. Want kijk, wat grappig is, zeg maar, mijn moeder was altijd diegene die zei van, ga naar school, maak je opleiding af, dit en dat, je toch, focus daarop. En toen ik net begonnen was met muziek, zeg maar, het vergde best wel veel tijd en energie en zo. Maar ze bleef altijd tegen me zeggen, ja, ga naar school, maak dat af. Elke moeder zou dat zeggen, je weet toch? Ja. En nu, ze me letterlijk gewoon, ze is al een paar keer gewoon bij mijn gigs geweest. Bijvoorbeeld in Melkweg in Amsterdam, bij Groot Prijs van Rotterdam. En daar besefte ze echt van, wow, mijn zoon die kan dit echt, je weet toch? En laat zij ze ook... mij laten een villa geven. Bro, letterlijk, hey, deadass man, ik koop gewoon een villa voor mijn moeder, broer. Nee, maar letterlijk laat zij ze ook tegen mij zo van, jij bent echt geboren om dit te doen. Toen was ik echt gewoon geëmotioneerd geraakt. Ja, ja. En toen dacht ik van, wauw. Mijn moeder heeft gewoon gezegd dat dit gewoon, letterlijk, ik ben gewoon geboren om dit te doen. Ja. Ja, man. Ja. Mooi, mooi. Ja, man, 100%. Vandaar ook gewoon, mijn moeder is gewoon alles. Letterlijk alles. Wat zijn je plannen eigenlijk, man? Voor dit jaar of komende jaren? Ja, waar wil je naartoe eigenlijk als artiest zijnde? Ik wil gewoon groot worden in Nederland, op Cura en op internationaal vlak, man. Ik ga een EP uitbrengen voor het einde van het jaar, genaamd Casanova, met dommetjes erop, Featurings? Ja. Ook maar je gaat helemaal niks zeggen, niet over. Nee, niet man. Nee, toch, ik ga eerst wel 2 à 3 singles uitbrengen. En dan komt de EP eruit, man. Wat ik wel kan verklappen is wel dat ik
een release party erbij wil doen. Oké, Dus, leuk man. Ja man. Oh, daar zijn we erbij dan. Sowieso man, pa, jullie zijn welkom Kijk, man. luister, niet 100. een release party Wowie, Gebroederswolf is daar met microfoon. Ja man, Dus bizar. let op wat je gaat antwoorden, want we gaan niks eruit halen. Ja, Ga ja, ons niet bro. DM sturen, haal dit eruit. Ja? Bro, ik zeg het eerlijk, 9 van de, geloof me, als je daar bent, is sowieso een showcase. En ja, vooral genieten, maar ik denk niet eens dat jullie de tijd zullen hebben dan om überhaupt mensen te interviewen of mij, joh. Dat jullie zouden aan het genieten zijn of zo. Een van de mensen waarmee je echt goed en vast mee werkte, is kort geleden overleden. Klopt. Een van misschien wel de grootste producers hier in Nederland op dit moment. Ja. Hoe is dat bij jou aangekomen? En hoe ben je dat aan het verwerken? Bro, gewoon shock man. Echt shock. En zeg maar, toen ik het... ik hoorde van mijn broertje. En ik dacht van, ik kon het gewoon niet plaatsen, zeg maar. Ja, ja. Want ik kon het niet geloven, zeg maar. En ik wilde het ook niet geloven. Ja. En uiteindelijk, zeg maar, kwam ik erachter van, het is echt gebeurd. En ik was gewoon gevoelloos, man. Gewoon echt gewoon numb. Ja, ja. Weet je toch, als je gewoon niks voelt, gewoon letterlijk. Ik was numb. En ik weet nog, zeg maar, diezelfde dag moest ik naar werk gaan. En ik stort gewoon in op werk. Op werk? Ja, letterlijk. En zei tegen mij, ja, ga naar huis. Waarom ben je nog naar werk gekomen? En ik zeg, ja, ik wilde gewoon afleiden. Maar ja. ik heb toch gewerkt, maar ik was daarna naar huis gegaan. En ze hadden daarna mij gewoon een week vrijgegeven. Oké. Want ik kon niet voorstellen, gewoon echt, ik voelde me beroerd. Ik kan sowieso heel slecht dealen met zulke dingen, zeg maar. Ja, ja. En ik wil niet geloven, ik kreeg de hele tijd gewoon flashbacks. Want, zeg maar, hij was echt iemand die gewoon... Wacht even, het zou raar zijn om zijn naam natuurlijk niet te noemen, Ja. want dat heb ik net niet gedaan. Ja. We hebben het nu natuurlijk over Siki Martina. Ja, klopt. Die heel veel grote projecten heeft gedaan. Ja. Waarschijnlijk stond er ook heel veel grote projecten klaar om uit te komen. Maar ga door met je verhaal, broer. Ja, het is gewoon, zeg maar, hij was echt een persoon die iedereen gunde, zeg maar. Ja, ja. Snap je wat ik bedoel? Vandaar dat hij ook heel veel mensen gewoon kende. Hij gunde iedereen en in de korte tijd dat we elkaar kenden, dat is gewoon 2 jaar, is gewoon letterlijk gewoon, ja, gewoon een vriendschap ontstaan van, je toch, Ja, ja. we pushten elkaar, zeg maar, gewoon tot kort geleden gewoon. Bijvoorbeeld, hij zou ook meedoen met de Grote Prijs van Rotterdam. Ik had tegen hem gezegd, je moet aanmelden. Ja. Hij zei, ja, ik weet niet zeker. Ik zeg, bro, je gaat nu aanmelden. Want you got this, hè, toch? Uiteindelijk had hij dat gedaan, hebben ze hem gekozen ook gewoon. Dus ik was zo trots op hem dat hij het toch had gedaan, je weet toch? Want deze man, hij zag zichzelf gewoon echt op internationaal niveau gewoon doorbreken. Ja. Zo wat ik bedoel? Hij deed dat al. Ik bedoel, deze man heeft tant veel producties op gewoon grote namen staan. Gewoon Frenna, Ritskelaars, Gucci, 16. Je weet toch, iedereen, zeg maar, die gewoon groot is, gewoon grote spelers. Hoe denk jij eigenlijk als artiest erover? Je hebt een muziek met hem, een nummer met hem. Ja. Denk je dan van, we moeten deze nummer uit respect voor hem offline halen? Of is het juist beter om het te laten staan om hem te eren? Niet offline, man, bro. Online voor altijd. Want kijk, weet je wat het is? Het is ook een stukje legacy van hem, hè? Ja. En hij was ook degene, zeg maar, een van die personen die me ook hadden geconnect en zeiden van, yo, ik weet nog, zeg maar, toen we die tune met Christic en Chari hadden uitgebracht, zeg maar, Amor Profundo. Deze man had mij gewoon letterlijk 2 uur 's nachts gewoon gebeld. Ik was net thuis aangekomen en ik was kapot. Deze man zegt tegen mij, yo, wat ben je aan het doen? Ik zeg, bro, ik ben net thuis aangekomen, hoezo? Deze man zegt, ja, ik ben nu in de studio, je moet even komen, ik wil je op deze tune hebben. Ik zeg, bro, ik ben echt kapot. Maar hij zegt, nee vriend, je gaat nu komen. Ik zeg, weet je wat, het is cool. Dus ik had Uber gepakt, ik ging daar naartoe, ik loop gewoon studio in, je weet toch. Ik zie opeens Chris Trick daar staan. Ik dacht, hoe dan? Je weet toch, normaal gesproken, je weet toch. Ik denk, deze man is op Curaçao zo, maar hij is gewoon hier. Wat? En toen gingen we gewoon schrijven. Broer, die tune was gewoon om je hart en nog steeds gewoon. Ik dacht van ja man, dit zijn gewoon die mensen die jou echt gewoon gunnen en ook jou gewoon goed willen zien. Zo wat ik bedoel? Iemand gaat je niet zomaar 2 uur songs bellen en zeggen van ja, kom nu naar de studio want ik wil je nu op die tune hebben. En daarom deed het mij het meest pijn, omdat ik zag gewoon een hele grote toekomst voor deze guy. En ik kon me niet voorstellen dat hij gewoon niet meer daar was om het te laten realiseren, zeg maar. Snap je? Hoe heb je het verwerkt tot
tot nu toe? Ja, het is gewoon, met de dag is het gewoon nog steeds gewoon... Ja, gewoon beetje bij beetje, man. Beetje bij beetje, bro. Want kijk, soms heb ik van die momenten van... Yo, deze guy is er gewoon niet meer. En zeg maar, een soort van closure voor mij was ook dat ik zeg maar naar zijn madre, zeg maar, de Oost kon gaan. Om even die madre ook gewoon te troosten. Want het kan me ook gewoon... Ja, ik kan me wel voorstellen dat je dan als moeder zijnde gewoon echt kapot bent. Ja, man. En je weet toch, elke troost die je kan krijgen van zijn vrienden of familieleden, zeg maar, gewoon helpt daar ook gewoon een beetje bij. Ja. En ik vind dat ik wel gewoon daarin ook gewoon mijn part heb gedaan. En wat ik nog meer kan blijven doen, is gewoon zijn muziek blijven pushen. Bijvoorbeeld, ik had op Instagram ook een post gezet dat iedereen gewoon zijn nummers moet blijven pushen. En ik blijf ook zijn tunes gewoon elke keer op mijn Insta-verhaal zetten, toch? Zodat zijn legacy ook gewoon niet gewoon verdwijnt, zeg maar. Want dat zal het nooit. Hij zal altijd gewoon, zijn legacy zal gewoon blijven. Stonden er meerdere pokoes klaar van jullie twee samen ook? Ja, op productie, zeg maar. Ja, kijk, ik ga geen namen noemen, want ik weet niet of we het nu of later gaan uitbrengen. Maar er stonden wel, zeg maar, projecten klaar, ja. Okay. Ik heb ook gewoon tunes met hem liggen, die ik ook eigenlijk wil uitbrengen. Maar omdat het best wel recent is en ik weet niet hoe en wat. Daarom heb ik zoiets van, oké, laten we eerst even bezinken en daarna kunnen we verder kijken wat we daarmee gaan doen, zeg maar. Ja. Ja, rest in peace, Siki Martina sowieso. Man, rest in peace, Siki, man. Ja, man. En alle nabestaanden die dit zullen zien of aan het kijken zijn, wensen wij nog steeds veel sterkte. En al zijn collega's ook natuurlijk. En ik en wij hopen dat vooral zijn naam natuurlijk hoog blijft. 100%. Wat blijft jou motiveren om gewoon muziek te blijven maken? Ja, weet je wat het is? Het zit gewoon in me. Snap je? En kijk, wat ik je net ook heb verteld, van ik heb van alles gedaan in mijn leven. Ik heb gewoon verschillende banen gedaan. Gewoon, zelf nu. Ik werk gewoon, maar daarnaast maak ik gewoon muziek. Het geeft me gewoon voldoening. Zeg maar, om in de muziek, je weet, gewoon in de studio te zitten, muziek te schrijven, te zingen. Je weet echt gewoon muziek te maken, bro. Kijk, het moment wanneer je beseft, zeg maar, dat je echt een impact kan hebben in deze wereld, met hetgene wat je aan het doen bent, dan ga je toch denken van, hé, dit is gewoon voor mij gelegd, zeg maar. Dus ik moet gewoon, ja, ik weet niet. Het is gewoon, ik heb het gevoel van, ik moet door blijven gaan. Mijn reis is gewoon pas begonnen. Ik ga meer dingen gewoon bereiken in mijn leven, met muziek. Dat weet ik gewoon, dat gevoel heb ik gewoon van binnen. Ik ben altijd iemand, ik luister altijd wel gewoon naar mijn instinct en mijn gevoel, zeg maar. Artiesten hebben natuurlijk ook piek en dalen. Ja. Dus niet altijd de bloemetjes of de zon schijnt niet elke dag buiten. Klopt. Wat doe je als je even niet lekker in je vel zit? Bro, ik zeg het eerlijk, ik heb gewoon voor mij, wat voor mij werkt, om even gewoon 2 dagen zo niemand te zien. Ja, gewoon mezelf gewoon binnen en gewoon niemand zien. Ja. Ook geen familielid, moeder? Ja, daar heb ik wel sowieso wel contact mee, maar dan bel ik hun, beeld bellen. Doen we ook gewoon vaker met elkaar. Gewoon letterlijk wekelijkse, dagelijkse basis. Maar gewoon zelf ben ik gewoon helemaal alleen. Wil ik gewoon even niemand hebben. Ik ben ook een hooggevoelig persoon, zeg maar. Dus als ik te veel energie van mensen krijg, zeg maar, dan word ik helemaal paranoïde. Je komt dan thuis ook, hè? Ja, man, vooral van negatieve mensen, man. Bro, ik ben nou helemaal uitgeput dan. Dus het is gewoon heel belangrijk voor mij om, je toch, vooral met het werk wat ik doe, zeg maar nu, met muziek. Dan ben je altijd in contact met mensen, altijd mensen die jou vragen willen stellen. Of gewoon zeggen, hey yo, dit en dat. Je bent altijd omringd. Ik trek altijd mensen naar me toe. Zeg maar, zonder dat ik het zelf überhaupt per se wilt, zeg maar. En dan moet je even gewoon een besefmomentje hebben voor jezelf, man. Natuurlijk, muziek is belangrijk en dat zal het altijd blijven. Maar je moet jezelf altijd op de eerste plek zetten, want zonder jezelf kan je geen muziek maken. Snap je? Klopt. Dus als je liefdesverdriet hebt, 2 dagen niemand spreken. Geen muziek maken of zo, maar gewoon 2 dagen geen... Liefdesverdriet? Wat is dat? Wat is dat? Als je lekker in je vel zit, toch? Broer, als ik liefdesverdriet heb, en zeg maar wat ik ook in het verleden heb gehad, broer, dan ga ik gewoon pokkers maken, man. Ik zeg eerlijk wel, ja, maar dan word ik weer blij. Wat voor pokkers kunnen we verwachten? Emotionele pokkers. Broer, ik maak nu ook gewoon liefdespokkers, toch? Ja. Kijk, niet allemaal hoeven per se zeg maar, over mij te gaan. Want ik raak gewoon heel vaak geïnspireerd door wat er om me heen gebeurt. En zeg maar, ik heb de gave om ook gewoon te schrijven, gewoon verhalen gewoon ter plekke gewoon
te verzinnen, zeg maar, in mijn pokoe, zeg maar. En dan gewoon echt iets schrijven, zeg maar. Maar sommige zijn echt gebaseerd op dingen die in het verleden zijn gebeurd. En dan heb ik echt zoiets van, ja man, dan ga ik gewoon daar mijn verdriet in stoppen. Wat ik jullie al heb verteld, zeg maar. Ik hou er niet van om de hele tijd alleen maar, zeg maar, die negatieve emoties te hebben. Of bijvoorbeeld verdriet te hebben of boos te zijn en zo. Bro, zulke dingen maken mensen kapot, man. Daarom 9 van de 10 keer als je mij ziet, dan ben ik op aan het lachen, of aan het chillen, aan het viben, of hard aan het werken. Maar niet de hele tijd verdrietig zijn en zo, man, bro. Je hebt het net of meerdere keer al benoemd. Je hebt ook gewoon een normale baan naast muziek. Ja. Maar is het zo dat je al van muziek kan leven? Semi wel, ja. Semi wel, ja. Ja, semi wel, man. Gelukkig zijn we collega's. Shout-out. Nee, daarom ik zeg collega's, weet je. Daarom, niemand hoeft te weten. Wat is de grens voor jou dat je kan behalen, zeg maar, om te zeggen, nu ga ik stoppen, nu ga ik volledig gestort op muziek? Ik denk dat als ik... ik denk gewoon 2 keer, 3 keer zo wat ik nu verdien, zeg maar. Als ik dat gewoon verdien met muziek, dan stop ik wel, ja. Dus je moet 3 keer kunnen leven van muziek? Want je kan het nu al. Ik kan nu wel semi van muziek leven, ja. Ja, klopt, man. Oké. Ja. Dus jij hebt boze plannen, jij... Ik heb zeker boze plannen. Boos! Ga niet denken dat ze liever nigga of zo. Maar kan ook boos komen. Dat is volgende titel voor volgende muziek. Boos. Ja, man. Featuring Gebroeders Wolle. Ja, maar let go. Mag jullie ook boeken? Let go, laten we stil induiken. Ja. Piet is hier, ik ben daar. Ik ga gewoon een anthem voor jullie maken, joh. Gewoon een anthem voor jullie programma. Boos. Boos. Toevallig deze score hier zat ik vroeger, man. Ja, maar startblok, hier. Startblok? Ja, maar toen ik naar Nederland kwam, hier is gestart voor mij. Dependance, daar het gebouw, kwam ik in groep 5. En daarna ging ik naar groep 6. En dan groep 7 en 8 hier, man. Lag je vaak in het water daar? En hier heb ik ook op middelbare school gezeten, Schravenland. Zo'n HAVO score. Nu we toch hier rijden en je begint toch over je omgeving. Ja, man. Dit is of was geen makkelijke buurt? Vroeger ja. Niet, maar ik woonde vroeger niet hier. Oké. Ik woonde in West, Schiedam West. Ja. En daarna, zeg maar, was ik na 4, 5 jaar zo, waren we verhuisd hier naartoe. En toen waren alle flats, zeg maar, hier ook. Deze waren er toen al? Toen was er niks dan meer. was het wat later. Dus, ja, maar ik weet wel, zeg maar, dat ik een keer met school hier naartoe was gekomen. Ik weet niet meer wat, we hadden een evenement of zo, een Beatrixpark of zo. Ja. En moesten we hier langs en ik dacht van, wat? Ik zag gewoon mannen gewoon op klaarlichte dag gewoon om in die, je weet toch, die dobbelsteenspel, zeg maar, spelen om money en zo. Ja, maar bro, ik vergeet dat nooit meer. Ik zie dat gewoon, ik zie die flashback, ik krijg gewoon die flashback gewoon terug. Gewoon letterlijk bij die avondwinkel daar. Ik zag om in veel, mindere mensen, zeg maar, mensen die echt gewoon op klaarlichte dag gewoon geen job hadden, maar gewoon daarvoor kozen om gewoon te gokken en zo daar. Heb je ooit gedacht van, ik wil ook het straatleven Nooit. Nee? Nooit. Hoe niet? Nee, man. Nooit. Of waarom niet? Waarom niet? Kijk, zeg maar, nogmaals. Bro, als je opgroeit, zeg maar, met een moeder die hard werkt. Ja. Bro, dan wil je, geen enkele kind wil zijn of haar moeder, zeg maar, stress bezorgen. Ja. En gewoon de hele tijd gewoon, weet je toch, dat gevoel geven van, ik moet echt opletten op mijn kinderen dat ze niet met verkeerde mensen omgaan, dit en dat en bla bla. En ik zeg altijd, maak eens uit met wie je omgaat. Je hebt ten alle tijden zelf gewoon keuzes, weet je. En straatleven, dat is niet voor mij weggelegd, man. Gewoon letterlijk, ik heb altijd keihard gestreden. Ik zat net tegen je braad ook te zeggen. Ik was gewoon, toen ik 12 was, begon ik al met krantenwerk doen. Ja. En sinds gewoon mijn 12e ben ik gewoon aan het rocken, man. Snap je? Van werk ga je niet dood, broer. Van werk word je alleen maar sterker. Wat zei je moeder altijd tegen jullie? Mijn moeder was altijd chill, maar ook gewoon strikt. Dus als ze zoiets zouden doen, broer, mijn moeder zou zeggen, precies hoe ik jullie op de wereld heb gezet, ga ik jullie weer gewoon de wereld uitnemen. Dus letterlijk, in andere woorden, ga die onzin niet doen. Als het niet op straat gebeurt, dan gebeurt het thuis. Ik ga jou niet daar ophalen op politiebureau en zo. Nee, mijn moeder had geen tijd daarvoor, broer. Wij ook niet. Snap je? Ik wil altijd, zeg maar, omringd zijn met mensen die aan, zeg maar, positieve denken en dingen denken. En dat heeft me ook gewoon gebracht naar waar ik ben vandaag. Want als ik alleen met negatieve mensen zou omgaan of negatieve beslissingen zou nemen, dan zou ik niet denken van, oh ja, morgen ga ik dit doen of dit wil ik bereiken. Nee, want dan ga je alleen maar aan de slechte dingen denken, aan het snelle leven. En dat is voor mij niet weggelegd. Goeie dingen kosten tijd. Zou je anderen kunnen
motiveren? Jongeren die even niet meer zien zitten. Ik zou zeggen, als je het even niet ziet zitten, treur niet. Want alles wat zeg maar slecht is tijdelijk. Snap je? Het hoort bij het leven. Door die slechte dingen, door die iets mindere dagen, word je alleen maar een betere persoon, een sterke persoon. En dan ga je ook meer neigen naar de positieve dingen in het leven. Dus als je het even niet hebt zien zitten, praat met iemand erover. Iemand die je vertrouwt. Of met je ouders. Of gewoon, weet je toch, zoek een hobby. Of iets wat jou gewoon voldoening kan geven. En meestal zijn dat gewoon de momenten waarin je gewoon je talenten gaat ontdekken. En dat je denkt van, wow, ik ben echt goed hierin. En het moment dat een persoon, een mens zeg maar, iets merkt dat hij heel goed in is, zeg maar, dan gaat hij zich meer erin verdiepen. En hoe meer je erin verdiept, hoe meer tijd je daarin gaat steken. En hoe meer tijd je erin gaat steken, hoe meer successen je gaat behalen daarmee. En dan kom je toch ergens waar je wil zijn. De jongens of meisjes die met muziek willen starten. Ja. En denken dat ze gelijk moeten tekenen. Wat wil je tegen die zeggen? Ik zou eerst zeggen, wat ik ook heb gedaan. Ga je eerst verdiepen in de muziekindustrie, man. Ga eerst alle kennis wat je gewoon kan vergaren, ga dat eerst doen. Want kijk, muziekindustrie heeft heel veel voordelen. Maar er zijn helaas heel veel slangen die misbruik maken van andere mensen, andere personen. En ik ben daar echt een tegenstander van. Van mensen die gewoon misbruik maken van andere mensen hun kwaliteit en talenten. Ja. En hoe je het ook bekijkt, naast het creatieve, het is ook gewoon een business waar je in gaat begeven, zeg maar. Dus mensen denken alleen maar geld. En dat gaat ten koste van de mensen die het geld opleveren. Snap je? Dus voordat je überhaupt wat gaat tekenen, zorg ervoor dat je een jurist hebt. Zorg ervoor dat je weet wat BOMA is, wat SENA is, waar je fondsen kan aanvragen. Waar je gewoon terecht kan, zeg maar. Je weet toch, mensen om je heen hebben die jou kunnen helpen met fotoshoots, met cover artworks maken, met een promotieplan, met een marketingcampagne. Met alles, waar je je tunes gewoon kan releasen. Iemand die gewoon jou kan helpen met het beheren van je financiële gewoon toestand. Zodat je gewoon altijd gewoon een plan hebt, weet je. Gewoon een plan A, plan B, plan C. Zodat je gewoon bijna 100% zeker weet van, dit kan gewoon niet misgaan. Ja. Kortom, ga zoeken. Genoeg informatie. Broer, ga gewoon zoeken, man. Kennis Want jij hebt zelf ook geen manager, had je net gezegd. Nee. Is dat echt letterlijk bewust dat je daarvoor hebt gekozen? Of? Nee, niet per se, man. Want kijk, ik heb zoiets van, als ik nu een manager zou hebben, dan moet het gewoon een aanvulling zijn op mij. Kijk, bijvoorbeeld, ik heb een mattie van mij uit Fidel. Sowieso shout-out naar deze guy, want vanaf toen ik begonnen was met muziek maken, is hij gewoon geweest voor mij en nog steeds. Ja. En hij zegt zelf altijd, want hij gaat altijd mee naar elke gigs. En bijna elke beslissing die ik neem, overleg ook gewoon met hem. Ja. En niet eens per se, zeg maar, omdat hij dat wil, maar meer in de zin van, wij zitten allebei in de muziekindustrie, zeg maar. Ja. En hij is een goede mattie van mij, maar hij is gewoon net ook gewoon familie van mij, zeg maar. Ja. Snap je? En familie is belangrijk voor mij. Klopt. Dus Ja. alle belangrijke beslissingen, zeg maar, die ik neem, bespreek ik ook met hem. Om gewoon te kijken van, yo, wat vind jij hiervan? Je weet toch? Ja. Dat is ook heel erg belangrijk. En hij haat het woord als mensen zeggen, wat, ben je de manager van Woei of zo? Ja. Hij zegt, noem me dat niet, want dat ben ik niet. We zijn gewoon matties, we helpen elkaar, we zijn gewoon fam, je weet toch? En we helpen elkaar. Andersom ook. Als hij ook gewoon dingen heeft wat hij wil bespreken met mij, kan hij dat altijd doen en dat doet hij ook. Waar zie je Woei over 5 jaar? Internationaal. Of waar hoop je dat Woei over 5 jaar? Internationaal, man, bro. Gewoon letterlijk wat ik nu aan het doen ben, maar nog beter. Nog beter. En veel meer support, veel meer mensen kunnen raken met mijn muziek. En ja, gewoon echt fully van muziek kunnen leven, man. Is het dan zo dat je ook van plan bent Engelstalige muziek te gaan maken? Of wil je dat echt met Nederlands en Dat is Pakistaans echt gaan het doen? grappige. Ik ben begonnen met het Engelstalig, zeg maar. Want de eerste nummer die ik had, zeg maar, gezongen was Engelstalig. En ik ging ook gewoon Engelstalig schrijven, zeg maar. Totdat ik zoiets had van, weet je wat? Misschien is dat te hoog gegrepen voor dat moment, zeg maar, Ja. destijds. Dan van, weet je wat, ik ga gewoon Nederlands doen. Ja. En toen ging ik Nederlandstalig doen en in de tussentijd ook een beetje Papiermens. Maar ik dacht van, weet je wat, ik focus eerst gewoon op Nederlands. Omdat ja, ik woon in Nederland. En ik wil eerst proberen om de mensen om me heen die gewoon Nederlands, Ja. iedereen spreekt Nederlands. Ja. Niet iedereen kan Papiermens spreken, zeg maar, Ja. hier in Nederland. Dus ik dacht van, ik ga eerst daarop focussen. En als ik gewoon die feeling heb van, ik ben ready om ook gewoon in mijn eigen taal te doen, dan ga ik dat doen. Dus daarom ben ik ook gewoon in het Papiermens ook gaan doen. En dat heeft ook mede te maken door Jari ook. Shout-out naar hem ook.
die tune van Bati, zeg maar, die ook viraal is gegaan. Bro, ik zeg tegen hem zo van, als je ooit tijd hebt, laten we samenwerken. Ja. Voel je niet verplicht, maar je toch. En een paar dagen later had hij mij geconnect, man. Hij zegt, kom naar de studio, ik ben een wisseloord. Voel je op? Ik, ja toch, 2 uur gereisd, daar naartoe. Wat vind je dan van, man? Dat eigenlijk iemand waar je niet per se opkijkt, maar toch wel lof voor hebt, laat me het zo noemen, gewoon op jou reageert. Bro, ik vind alleen maar love, man. Want kijk, weet je wat het is? Ik zeg altijd, real recognize real, weet je. Ja. Kijk, hij had ook bijvoorbeeld kunnen zeggen van, oké, wie is deze guy? Ja, daarom. Maar omdat hij gewoon real is, en hij is ook een artiest met heel veel talenten. Als je dat ziet, en je ziet dat ook gewoon bij een younging, dan ga je sowieso zoiets zelf van, hé, deze guy is ook gewoon goed bezig. Misschien kunnen we gewoon samen iets creëren, wat gewoon voor een nog grotere impact kan zorgen dan wat je nu al aan het doen bent, van beide kanten. Snap je wat ik bedoel? En dat zag hij blijkbaar in mij dan, denk ik. Snap je? En ja, oké. Dat hebben jullie eigenlijk ook wel gedaan daarna, toch? Ja, bro. Amor Profundo is... Bro, Amor Profundo. Dat wordt een classic, denk ik. Lollipop ja, die ook. Klopt. Met 16, om niet te vergeten. Ja. Snap je? Letterlijk, ik heb ook 16 leren kennen via die tune, zeg maar. Ja. Want ik wist niet eens dat 16 op die tune ging, zeg maar. Ik zag gewoon opeens, deze man tag mij gewoon op Instagram. Ik dacht van, hè? En ik zag hem gewoon om me heen. Ik dacht van, hoe dan? Ja. En toen dacht ik van, oh damn. En toen begonnen we met elkaar om te gaan en zo. Ja, man. Zo zie je maar hoe het kan gaan. Ik denk niet dat alleen veel mensen moeten denken van dat jij je vereerd moet voelen dat je bijvoorbeeld tracks hebt met bepaalde artiesten. Maar dat het ook andersom is. Dat als bepaalde artiesten ook vereerd kunnen zijn dat ze een track met jou hebben. 100% man, bro. Ik zeg je, ik voel me sowieso vereerd dat ik zeg maar met die artiesten heb samen kunnen werken. En tot de dag van vandaag nog steeds ook samenwerk. Maar aan de andere kant, zeg maar, wat ik tegen jou zeg, zij zien ook gewoon de talent in mij en ook gewoon de manier hoe ik beweeg, zeg maar, in de industrie, snap je? En ja, daar kan je alleen maar respect voor hebben. En nogmaals, samen kan je veel meer impact gewoon brengen in de wereld dan wanneer je alleen, zeg maar, beweegt. Snap je? En mensen moeten dat gewoon gaan inzien. Heel veel artiesten hebben zoiets van, je hebt gewoon heel veel mensen die denken van alleen aan zichzelf denken. Maar uiteindelijk, je gaat niet ver komen met die denkmentaliteit. Kijk maar naar een of andere Drake, als voorbeeld, hè. Deze man, hoeveel featurings heeft hij met verschillende artiesten? Denk je dat Drake gewoon in zijn eentje zo groot had kunnen worden? Hell no. Nee man, pa. Klopt. Al die artiesten hebben een bijdrage gewoon geleverd aan zijn grootheid, zeg maar. Ja man. Ik vind het grappig dat je dat zegt, maar dat je meerdere mensen nodig hebt om groot te worden. Onze vorige gast heeft een soortgelijke context gezegd. Is ook zo, want kijk, muziek brengt mensen bij elkaar, hè. Dat is altijd, zeg maar, de bedoeling van muziek geweest. Muziek brengt mensen bij elkaar. Wat heb je aan, kijk, je moet je voorstellen, hè, beeld je gewoon in. Je hebt een straatmuzikant, die is aan het spelen, maar er is niemand daar. Wat heeft hij daar aan? Ja, klopt. Snap je? Wat heb je daar aan? Voor wat geef je dan performance? Oké, je kan voor jezelf spelen, maar dat kan je ook thuis doen. Snap je? Als je op straat gaat om te spelen, dan wil je gewoon mensen bij elkaar brengen. Ja. Mensen gewoon plezier geven. Gewoon, bro, letterlijk artiesten, wij zijn mensen die gewoon de wereld kunnen laten veranderen, gewoon. Door tekst, door zang, door alles, bro. Dat ding die wij gewoon zeggen. Als een of andere Drake nu naar Nederland komt, naar Amsterdam komt, hij maakt gewoon een filmpje, bro, je gaat zien, doezoes mensen zijn daar. Besef wat voor impact dat is. Dat is niet zomaar iets, man. Meestal nemen mensen artiesten niet serieus, maar dat is wat wij kunnen doen. En regular people niet. Nee, man. Waar kunnen mensen je vinden, man? Mensen kunnen mij vinden op Insta onder de naam WoWieBL. En op Facebook, op Spotify, Wowie, op YouTube. Dus je kunt me overal volgen, man. Show me love en ik show love TikTok, terug, man. Maak je ook filmpjes? TikTok ook, maar daar ben ik nog beginnende in. Dat moet ik wel echt gewoon even onder de knie krijgen. Ik heb wel, zeg maar, zo'n TikTok voor business cursus gedaan, zeg maar. Ja? Ja, ik ben echt zo'n guy, man. Ik ben echt nerd daarin, man. Ik zeg het je eerlijk, man. Ik wil gewoon op de hoogte zijn van alles wat nieuw is, zeg maar. Ja. En dat heb ik wel gedaan, maar ik denk dat ik dat wel ga inzetten voor mijn EP. Vlak voor mijn EP zelf. Met mijn singles dat ik dat gewoon ga inzetten. Heb je al een datum trouwens? Ja, kijk, ik wilde gewoon aimen op eind oktober, maar ik denk dat het begin november wordt. Maar daarvoor breng ik al singles uit. Zeg maar die op de EP ook gaan komen. Oké, man. Ja. Futurings, wie zijn dat?
Ik ga je niet vertellen, man, pa. Je gaat rustig moeten wachten. Oké. Mogen we wel... Zijn het grote namen? Voor hem Wat zijn grote namen? Ja, wat? Voor mij, elke artiest, ook al ben je zeg maar niet zo bekend. Zijn het bekende namen? We gaan het zien. Ja, ik ben echt gewoon dead ass. Als ik niks wil zeggen, dan zeg ik gewoon niks. Mogen we wel 10 seconden van je naam, van je stem? Van mijn stem? Dat ik gewoon een tune moet zingen? Ja. Bedoel je dat? Ja. Dat ik nu moet zingen? Ja, en we maken het af met een audio. Oké, welk nummer van de EP ga ik zingen, man? Ik ga gewoon een bestaande al voor jullie zingen. Schatje, alsjeblieft neem op. Probeer je vaak te bellen, baby. Ik wil jou zien. Voor jou neem ik deze goed, want jij maakt mij gelukkig. I'm so thankful, baby. Voor jou neem ik deze goed, want jij maakt mij gelukkig. Oeh, baby. Heet toch, gewoon even snel gewoon, heet toch. Ik heb al deze dagen gewoon een paar optredens gehad, dus mijn stem is gewoon cracky. Nee, echt waar, ik ben echt serieus, man. Ik heb gewoon in Amsterdam een paar dingen gedaan. Maar, ja, man. Hoeveel nummers staan erop? Mag je dat wel... Ja. 8 nummers staan erop, ja, man. Misschien komt er ook nog eentje bij, ik weet niet. Maar tot nu toe zijn het 8. Oké, man. Ja, Jullie horen het, dames. Ik bedoel, mensen, als jullie wel niet willen... Hij zit gewoon opeens op dames te denken, deze. Hij zegt toch, dus ik denk, laat maar gelijk die dames houden. Ik ga broeko. Ik ga dit doen. Kijkers, jongens en dames, oudjes en jongetjes. Bedankt voor het kijken, mijn naam is Dio. We zitten hier met Wowie. Ik ben Sontje. De player, hij denkt aan dames. Vergeet niet te abonneren, volg ons op Insta. We hebben ook TikTok, Facebook. Volg ons. En nogmaals, abonneren. En ga vooral Wowie streamen. Ja, maar en volg Gebroeders Wolf, man. Okay, No man. cap. Love, ciao. Peace.